Er is een pijl, die moet ergens naartoe. Dus je creëert een situatie waarvoor jij wordt uitgenodigd als deelnemer of als leerling om een oplossing te laten zien. Om een antwoord te geven op die vraag. En in dit geval is het de vraag van, hier heb je een pijl. Breng die pijl ergens naartoe. Nou, dan is het soms handig als er een doel is. Dan kun je zeggen van, breng die pijl naar dat doel toe. En kijk dan eens of je het op een zo goed mogelijke manier kunt doen. En goed is daarbij geen opgelegde manier van goed, maar kijk eens of jij met jouw oplossing op die vraag, oplossing op die situatie, jezelf kunt laten zien. En jezelf het liefst in alle kracht, alle schoonheid, alle kleur die je hebt. Jij schiet niet de pijl, maar de pijl schiet zichzelf. En dat is een beetje het summum waar Oosterse filosofie erg over gaat. Het individu dat opgaat in de werkelijkheid. De bedoeling is om geen ik meer te hebben. Geen ego, zo mag je het ook noemen. Maar dat jij en de werkelijkheid samenvallen. Dus op een gegeven moment kan het gebeuren, waar veel boogschiet bijvoorbeeld, dat de handeling zo bewust onbewust is. Hij zit zo in jouw systeem, je bent zo vergroeid met de handeling, dat jij niet meer heel erg bezig bent om die pijl in dat doel te krijgen. Je bent vooral bezig met je houding en op een gegeven moment schiet de pijl zichzelf. Het is een soort samengaan van object, subject en object. Een automatisme? Maar geen onbewust automatisme. Automatisme is misschien ook niet het goede woord. Iets gebeurt. Zonder dat jij nou heel zeker weet of jij dat hebt aangestuurd. Of jij de controleur bent. Of jij degene bent die het heeft bepaald. Je zou nou denken van ik schiet een pijl. En ik bepaal wanneer het schot gelost wordt. Het fragment wat ik net beschrijf gaat daar eigenlijk overheen. Die zegt van niet alleen jij bepaalt, maar de werkelijkheid bepaalt dat het schot gelost wordt. Hoe zou mijn gezicht eruit zien als mijn ouders nog niet zijn geboren? Er zijn meer oefeningen binnen Zen. Koan-oefening is echt een traditionele vorm van een Zen-oefening. Wat is dat? Koan-oefeningen zijn vragen die een leerling mag zien op te lossen in zijn pad naar verlichting. Er zijn vele koans. De bekendste is, wat is het geluid van één klappende hand? Ik doe de lamp uit, waar is het licht gebleven? Zo is een voorbeeld. Laat het gezicht zien dat je had voordat je ouders waren geboren. Dat zijn vragen die je proberen voorbij het denken te brengen. Met logica los je zo'n vraag niet op. Wat is het geluid van één klappende hand? Lijkt me nogal lastig om op te lossen. Als je het met rationeel denken probeert. Hoe zag mijn gezicht eruit voordat mijn ouders geboren werden? Ik denk vooral klein. Ik denk dat ik geen gezicht had. Ik denk iets als... Die was donker. Wat is dit? Ik doe hem vaak in groepen. Wat veel mensen doen is dat ze van een afstandje toekijken en proberen te beschrijven wat er gebeurt. Ze beschrijven bijvoorbeeld van, jij slaat 3 keer op de grond, dan 1 keer op de grond. En
wat ze daarmee doen is dat ze te veel aan de zijlijn blijven. Ze probeert onder andere te vangen in woorden, in denken. Sommige mensen gaan nog verder en zeggen, oh het is een patroon, of ik hoor een ritme, of er komen nog mooie verhalen. Dan blijf je allemaal inderdaad in het denken hangen. En de kunst is juist om voorbij dat denken te gaan. Mijn idee is dat, met één hand kun je natuurlijk niet klappen. Dus ik denk dat je van iemand anders een hand moet lenen om daar tegenaan te klappen. Dus ik stel me voor dat je op iemand afloopt, alsof je iemand een hand geeft en dan klap je er tegenaan en heb je samen geklapt. Dat leek me nou wel een leuke. Maar ik heb het niet gevraagd of het waar is. Ik ben eigenlijk veel te rationalistisch. Ik kan niet achter de waarheid komen, zeg maar. Het is, ik heb gezegd gewoon met een hand op de tafel, dat is mijn one-hand clapping. Maar dat was het dus niet. Dat is niet het goede antwoord, maar wat het wel is. Ik weet het nog niet. Koans zijn moeilijk. Ja. Een belangrijk principe binnen Zen is het principe van de beginneling. Zorg dat je de geest houdt van de beginneling. Zorg dat je de open geest houdt van jij die elke dag opnieuw begint aan een dag. En als je denkt dat je ergens bent of dat je al iets bent, heb je grote kans dat je de boel weer verstart. Dat je de boel dichtsluit. In plaats van, het is veel interessanter om elke keer gewoon bij het begin te beginnen. Elke dag een nieuwe dag. Seen her dressed in blue. See the sky in front of you.